Goedemorgen allemaal, kijkers, naar deze deelsessie. Mijn naam is Marcel Evers, ik ben van InRetail. Ik ben hier met mijn collega Harry Bijl. Hij houdt zich met retail en innovatie bezig binnen InRetail. Wij willen jullie de komende drie kwartier meenemen. Harry gaat dat doen in retail-innovatie, innovatie in retail, waarin grofweg, Harry zal dat zo toelichten. Hij zal laten zien wat er in retail zo al gaande is. En vooral ook inzoomen op twee zaken. Dat gaat over digitalisering als onderdeel van innovatie. Maar met name ook over de publieke waarde, klantwaarde en sociale meerwaarde die winkels en winkelgebieden kunnen bieden. We gaan proberen vanuit die ontwikkeling in de retail innovatie ook de link te leggen naar vastgoed en wat het voor vastgoed gaat betekenen. Ik weet niet of sommigen van jullie Harry al wel eens mee hebben gemaakt in de presentatie, maar ja, dat is een soort rollercoaster met plaatjes en tekst die over jullie heen gaat komen. De PowerPoint die Harry gebruikt, die heeft hij ook al in de chat gedeeld. Dus die kunnen jullie daar ook al afhalen en later nog een keer terugkijken. Op een paar plekken zitten er ook wat vragen in die misschien wat extra aanleiding geven tot reactie. Maar volgens mij werkt het beste als jullie onder de presentatie vragen hebben. Stel ze gewoon, ik hou de chat in de gaten en dan stellen we die vragen gelijk aan Harry. Harry is flexibel genoeg om vragen tussendoor te kunnen beantwoorden. Dus Harry, ga maar direct snel aan de slag. Ja, nog even in aanvulling. Goedemorgen, wat Marcel zei. We hebben de presentatie een beetje gemaakt dat we zoveel mogelijk ook interactief maar kunnen zijn. We hebben echt een paar blokken ingeruimd waar we jullie aan het woord laten of in de chat. En dus we willen voorkomen dat het echt een zen-sessie wordt van drie kwartier. Dus het zou kunnen, maar dat willen we absoluut niet. En dus we hebben heel snel wat thema's achteraf of na deze sessie mag natuurlijk altijd nog meer gevraagd worden. Maar we hebben ook ruimte ingeruimd om die twee thema's straks echt ook wel 10 minuten, een kwartier, echt apart zonder verder inmenging van mij, gewoon onder begeleiding van Marcel, ruimte te geven. Dus dat nog even als aanvulling. Ik zal de presentatie delen. Dan gaan wij uit beeld. Ik neem aan dat jullie hem nu zien. Wij zijn in retail, ik ga hem verder niet toelichten, maar we helpen zo'n 14.000 winkels en dat doen we vanuit dit mooie gebouw. De retail die muteert nogal en een van de belangrijkste lessen, denk ik, die we allemaal moeten leren, is dat we geen consumenten zien, maar gewoon de mens beter begrijpen. Die blijer maken en beter met die mens verbinden, zodat ze vaker terugkomen. En daar ligt de grootste uitdaging, los van techniek en maatschappelijke ontwikkelingen. En die mensen die zijn ook veel geïnformeerder dan wat we ooit hebben meegemaakt. Daar kom ik nog op terug. Dat komt ook mede door de hele online ontwikkeling. Door alles wat er gebeurt, zowel maatschappelijk, sociaal als qua omgeving, zijn ze ook veel bewuster. En die techniek en die bewustwording maakt dat die retail te maken heeft met ook een sturende consument. Die gewoon veel meer bepaalt wanneer wat gewenst, zeg maar, ook vorm gaat krijgen. En dat zijn winkels en winkelgebieden natuurlijk niet gewend. Hè? Want dan was het meer, we doen de deur open en wij bepalen het. Ook natuurlijk zien we heel veel rapporten over vergrijzing. Maar wat daar wel nog heel erg voor vergeten, is dat die grijzere mensen, waar ik er ook een van ben, veel jonger van geest zijn en ook in hun handelen. Hè? Die zijn veel actiever. En die hebben ook, hè, mooie onderzoeken zijn recent ook weer gepubliceerd op vastgoedgebied. Die mensen hebben ook hele andere woon- en leefwensen. En eigenlijk sleutelwoorden daarin, hè, ze willen meer luxe. Hè. Het moet die thuisspa worden, geen badkamer. Het moet die topkopkeuken zijn, hè, die helemaal geïntegreerd is. En ze willen veel meer flexibiliteit. Hè. Die woning moet, hè, dat is natuurlijk een hele dure penthouse in Amsterdam. Hè, die moet te betalen, hè. Rotterdam heeft ze ook. Maar het gaat wel even om het gevoel, hè. Die mensen willen meer luxe. En ze willen veel hybridere, dat hoorde ik vanochtend ook al vallen, het woord flexibiliteit in wonen. Dus we gaan ook in de toekomst waarschijnlijk minder vaak verhuizen. Maar binnenhuis, ja, klikkable muren, vul het allemaal mee in. Dat is jullie vak. Ja, maar flexibiliteit, en dat geeft ook een hele Harry, andere dynamiek in Harry, de woning. Harry, even, ik zie een vraag. Is er ook geluid bij de presentatie van Thalea? Dan weet ik niet of alleen bij Thalea het geluid niet binnenkomt of dat dat bij meerdere zo is.
Misschien dat anderen daar even op kunnen reageren. Oké. Bij de rest doet hij het wel. Talea, ik kan dat niet voor je oplossen. Misschien even restarten. Misschien even opnieuw inloggen. Dat het is. Ik wou dit even checken. Ik zou ook al verbaasd zijn als jullie al zo lang je stil hadden gehouden als het geluid niet het deed. Ga je gang, Harry. De rest hoort je goed. Nou, die mensen zijn dus ouder, hè, maar ze zijn wel veel mondiger, actiever. En in alles wat ze doen, komen andere wensen en eisen. Hè. Ik bedoel, mooie fietsen kopen is één ding, maar waar ga je ze plaatsen? Als je fysiek thuis die dingen moet stallen, hè, heb je misschien een beveiligde schuur nodig. Maar als je ermee gaat winkelen, dan heb je ook andere behoeftes. Hè. Dus die hele dynamiek, dankzij die actieve houding van die mensen, is zeg maar heel erg aan de orde. Voor jongeren geldt heel erg dat die willen bijdragen. En die willen nog meer gewaardeerd worden. En die zitten helemaal natuurlijk in die online wereld. Dus die toekomstige, dat heeft te maken met Maslow, die toekomstige consument. Die wil nog meer waardering en bijdrage. Die accepteert niet wat opgelegd is. Die wil deelgenoot zijn. En die zullen het moeten doen, naar alle waarschijnlijkheid, met kleinere woningen. En voor de woonwinkels en ook andere aanbieders zal ook gelden dat er misschien wel veel meer vastgoed totaal oplossingen komen. Een woonstudio met een inclusieve zeg maar, oplossing, waarbij interieur en andere dingen door anderen al over is nagedacht. Je ziet het ook aan IKEA die daar zelf smart oplossingen voor heeft bedacht. Hè, dat je gewoon een winkel of een woonkamer kunt robotiseren met een druk op de knop verandert die gewoon van inrichting. Dat betekent dat merken met die nieuwe consument moeten dealen. En die moeten zich gaan herpositioneren. Veel gaan terug naar de tekentafel. Nou, die hebben allemaal te maken met dit soort onderwerpen. Het belangrijkste wat ik hier wel toe wil voegen op het rijtje. Het gaat vooral om kopen aan de ene kant eenvoudiger maken. En een splitsing in, als het om winkelen gaat, dat belevingsvoller maken. Het is niet per saldo zo dat experience er altijd toe leidt dat winkelen of kopen zeg maar beter worden. Dus wat je online ziet, het ontrafelen van kopen en winkelen als twee verschillende dingen. Dat moeten winkels ook veel meer. In het moment en alles wat ze doen. Je ziet allerlei vormen ontstaan. Ik wil er een paar noemen die ik in New York vorig jaar al zag. Dat zijn service stores, hè, nog meer service gericht. Nordstrom, hè, de Bijenkorf, die heeft van Amerika, heeft zelfs speciale service winkels. Nou, Parcel, PostNL, gemeenten zijn heel erg aan het nadenken. Misschien moet wel een winkelgebied gezamenlijk een servicewinkel hebben. Voor al die autootjes die heen en weer rijden. Retouren, picking, collect, dat soort dingen. Hè, dus service stores. Je ziet aan de andere kant dat winkels zeg maar, veel meer een verblijfsplek worden. Hè, een clubhouse. Dit is de nieuwe in Londen van Rafa. Die is al een van de eerste. De fietsclub, die ook nog eens een keer fietskleding verkoopt. Maar in Londen hebben ze vorige maand de winkel die ze hadden verplaatst en vier keer zo groot gemaakt. Een café erin, een ontmoetingsplek. En je ziet ook een richting dat mensen hun winkels gewoon minder vol. Maar wat ze laten zien is veel beter. Een mooi voorbeeld is Casper, de Emma matrassen variant in Amerika. Vier matrassen verkopen en dat op deze manier doen. Je ziet steeds meer mensen die als een soort museum, gallery, niet volle winkels, maar dat wat je onder de aandacht brengt, gewoon grotesker en beter. Nou, dan even gewoon het eerste thema, even heel kort inleiden waar we het over willen hebben met jullie. Hoe kunnen we zeg maar, vastgoed betrekken bij de digitale transformatie? Ik heb hier een klein voorbeeld van een kleine winkel, vorig jaar gestart. En even om aan te geven, de andere dynamiek die ontstaat, omnichannel, dat is een mooi woord. Maar deze winkel had, zeg maar, anderhalf jaar geleden was die er nog niet. Maar is in de traditionele omgeving ongeveer een kwart van de medewerkers werkt. En ook de omzet zit in de traditionele winkel. Maar de hele rechterkant van dat gebied zijn de medewerkers die allemaal eigenlijk online acteren. En vanuit online dingen doen naar de fysieke winkel. En dus een kleine MKB'er is ook in staat zeg maar, om heel veel online exposure te creëren en verkopen. En dat geeft natuurlijk een hele andere dynamiek. En dat is de vraag ook, is het terecht dat je 100% huurkosten krijgt, terwijl de omzet en al het werk zeg maar, in de fysieke wereld veel minder plaatsvindt? Dat zijn natuurlijk hele interessante discussies. En hoe ga je je verdienmodel daarmee om? Sowieso in die omnichannel wereld, die bewustwording speelt eerder. En het hergebruik en het lenen en huren van spullen maakt aan beide kanten dat de klantreis gestretst wordt.
En hij is ook complexer, omdat on- en online door elkaar gaan lopen. Maar het gaat vooral om dat die klant die denkt niet in die structuren. Die klant wil gewoon een harmonieuze, seamless, omnichannel ervaring. En dat is gewoon de winkel verrijken met online. En online verrijken met winkels. Nou, dat is een yin en yang model voor doelgroepen en winkelsoorten. Maar je ziet wel dat gewoon in China een miljarden omzet is ontstaan. Per bedrijf die daarin acteert met livestream selling. Dus de Instagram post op social die wij kennen. Transformeert nu ook in coronatijd bij heel veel mensen al naar livestream selling. Dat kan je op elke plek doen, vanuit een kantoortje, vanuit je winkel. Het is niet per saldo dat de winkels kansloos zijn, maar misschien is een aantal uren of de hele dag een team deel bezig met deze activiteiten. Sowieso die digitalisering vraagt om een andere infrastructuur in winkels, want klanten gaan ook steeds meer gewend raken aan het scannen van artikelen en informatie in een winkel. Maar heel veel winkels zijn bunkers. Er zit geen goed wifi-bereik. En we zullen ook zien dat steeds meer robots gebruikt gaan worden voor de bediening in horeca, maar ook gewoon voor andere services. Online gaat ook betekenen dat de online reclame zichtbaarheid gewoon via bol.com of een warenhuis Groningen, waar gebieden de winkels positioneren en de services gewoon online gezamenlijk tonen. Dan is het nu duidelijk aan Marcel, zeg maar, als je dit allemaal hoort, wat is dan zeg maar, uiteindelijk gewoon de bijdrage in die digitale transformatie die de vastgoedsector kan leveren? Je hebt natuurlijk een aantal onderwerpen. Je hebt de infrastructuur, wat moet er allemaal gebeuren in die winkelomgeving, binnen of in het winkelgebied, in een winkelcentrum, met een dak erover. Hoe ga je online gezamenlijk je zichtbaar maken? Nou, en ook een hele andere ding. Wat ga je met al die informatiestromen doen die je kan halen over koopstromen, over aantallen mensen die morgen overmorgen gaan komen. Het crowdmanagement. En corona heel, heel urgent geworden. Dus Marcel, ik geef heel graag aan jou zeg maar, het woord aan de groep. Ja, als jullie vragen aan Harry hebben, opmerkingen over zijn presentatie tot nu toe, stel ze vooral. Anders ga ik Harry nog wat vragen stellen. Je legt hier de link vanuit retail naar vastgoed, hè, Harry. Ja. Je ziet veel, je komt op veel plekken in het land. Hoe kijk jij naar die samenwerking tussen retail en vastgoed? Hoe schat jij die in? Nou, het is heel verschillend wat ik zie. Ik bedoel, de ervaringsdeskundigen zitten misschien aan de andere kant. Ik kan alleen maar zien wat ik ervaar. Maar ik zie dat sommige vastgoedpartijen die autonoom kunnen handelen en die gewoon echt ook weten hoe het werkt, die acteren goed. Ik vind zelf een heel positief voorbeeld. Bijvoorbeeld een Leslie Bamberg in zijn Kronenberg groep, in hun centra. Ze waren als eerste met allerlei oplossingen. Ook digitaal, ze doen heel veel dingen. Dus je ziet aan de ene kant slagvaardigheid bij partijen die, zeg maar, dat hebben afgedwongen met hun verhuurders, dat ze kunnen handelen. Je ziet bij gespreid vastgoed dat het best lastig is. Een stad als Beverwijk heb je 200 winkels en 180 vastgoedeigenaren. Ja, dan is het best lastig, zeg maar, om dingen te organiseren. Dat vraagt tijd en energie. En je ziet bij kleine particulieren, sommigen zijn heel coulant en doen direct mee. En anderen vinden het heel moeilijk om te anticiperen op alles wat er gebeurt. En geven nul op request. En sommige hele grote jongens zitten misschien meer in het machtsspel met de grote partijen. Wat ook gemeld werd door de wethouder vanochtend. Ja, is nou retail aan de macht of vastgoed? Ja, het is nog daar wel misschien wat degen geklets. En is meer wie heeft de grootste, zeg maar, of de meeste power. Ja. Nou, Harry, je kent je retailers goed. Je kunt natuurlijk zeggen, een vastgoed zou eigenlijk ook wel mee moeten helpen om die ambities waar te maken. Om die channel in winkels ook veel beter vorm te gaan geven. Maar zijn retailers er wel klaar voor? Nee, ik denk het ook niet. Dus ik denk dat ze elkaar echt hard nodig hebben. Het is ook helemaal niet met de vinger wijzen. Ik denk dat gewoon de vastgoed en de retail elkaar echt nodig hebben om te kijken wat heeft de urgentie. Nee, ik bedoel, maar als jij gewoon weet dat in China en overal die mobiele telefoon een gereedschap is geworden en dat geen mens bijna meer straks zonder kan. Ik zei net zelf in de chat voor we begonnen, mijn mobiele telefoon die is al 4 dagen. Ik krijg vanmiddag zo meteen een nieuwe. Maar dan zie je pas hoe onthand je bent. Nou, dat gaat ook de retailwereld in.
Maar dan moet die winkelstructuur gewoon wel toelaten dat je met die mobiel bereik hebt. Hè, dat je dat veilig hebt geregeld als je met wifi werkt. Ik kan heel veel dingen benoemen. Ja, als jij een robotje wil laten rijden voor inventariseren, moet je geen drempels in je winkel hebben. Hè. Hele praktische dingen, maar ook als winkelgebied. Hoe ga je mensen virtueel meenemen? Hoe ga je experiences laden? Je ziet gewoon heel veel mogelijkheden. Zeg maar, om in die klantreis zeg maar, mensen eerder en beter te inspireren. Ja. En daar zijn sommige retailers mee bezig. En sommige totaal nog niet. Harry, ik zie een vraag van Arno Ruigrok. Arno die heeft een vraag over de voorraadfunctie op dat lokale niveau en van winkels. En vraagt hoe je aankijkt naar verandering in de mate van voorraadhoudendheid. Wat zijn mogelijke effecten of bevoorrading en op schaalgrootte van winkels? Nou, ik denk dat we naar kleinere winkels gaan. Je ziet een splitsing. Dat zag je in Amerika ook. Ik heb wel eens een model gemaakt. Je ziet de Hennis & Maurits en de grote, dat zijn eigenlijk een soort voorraad, zeg maar, concepten. Daar ga je naartoe en daar is gewoon altijd een harde fysieke voorraad. Daar ga je naartoe omdat je weet, dat doet de omgeving er minder toe. Ja, maar dan gaat het echt, je gaat het online je geïnspireerd en je gaat gewoon naar die winkel. Maar ik denk voor heel veel winkels, die zouden echt op minder meters kunnen werken. Hè, doordat ze gewoon veel thematischer bijvoorbeeld gewoon dingen laten zien. Hè. Dus je ziet op verschillende manieren, met verschillende insteken, dat concepten zeg maar meer het seizoen gaan volgen. En je ziet seizoenswinkels die dus niet alles het hele jaar zichtbaar hebben. Maar gewoon hè, dat die voorraad gewoon weggaat of naar goedkopere meters. He, dus je ziet daar variatie in. Ik denk in zijn totaliteit dat winkels zeg maar, met veel minder voorraad aankunnen. En dat gewoon een groot deel van het publiek zeg maar, de keuze heeft zeg maar, met bezorgen. He, ik heb al meerdere mensen gehoord. Ik weet toevallig, hebben ze ook gepubliceerd. Blokker is daar heel erg mee bezig. Om ook gewoon in die meters die ze hebben, gewoon daar anders mee om te gaan. En nog veel meer te bezorgen. En dan maakt het niet uit of je dat ergens vanaf de rand van de stad, zeg maar, in een magazijn bezorgt. Of vanuit de winkel voor het gevoel. En dus ik denk dat er variaties in ontstaan. Maar grosso modo denk ik dat er heel veel bedrijven met minder meters, zeg maar, toe kunnen qua goederen. En dat ze gewoon dat wat ze laten zien, gewoon misschien wel ruimte weer nodig hebben. Maar dus die ruimte anders indelen. En ja. Dat is wat ik liet zien net dat het concept. Als jij een gallery-achtige wil. Ik heb gezien in New York in winkels. En natuurlijk is New York, maar hier ook al. Ja, het is soms kansrijker om één ding een week lang heel goed te verkopen. Dan bijvoorbeeld gewoon te proberen om van alles een beetje te verkopen over maanden gezien. Ja, Harry, Arno had ook nog een vervolgvraag. En ik zie nog wat andere vragen binnenkomen. Dus daar gaan we eventjes snel zo ook naar kijken. Maar Arno vraagt ook nog hoe jij denkt over lokale hubs als onderdeel van een centrumgebied. Voor die lokale, regionale uitlevering van digitale bestellingen. Nou ja, dat dacht ik met die servicewinkels en die concepten. Daar geloof ik heel sterk in. Hè. Daar zijn we met Shopping Tomorrow staan ook een paar online van die concepten. Heb ik ook in meegedraaid. Een soort servicewinkels waar je retouren naartoe kan brengen. Waar je kan ophalen. Waar je misschien nog vragen kan stellen. Misschien nog iets kan customizen. Hè. Dus daar moet je over nadenken. Wat dan in dat gebied of in die winkel. Maar er wordt op meerdere plekken over nagedacht. En ik geloof daar wel in. Ja. Even kijken, Pim stelt een vraag, maar die pak ik dadelijk heel even mee, want daar komen we zo nog in het tweede deel van de presentatie op terug. Marciano Braam, Harry wil jou vragen, wat jouw visie op de ontwikkeling van dailies, hoe zie je de digitale transformatie? En dan wordt niet bedoeld de supermarkten, maar de bakkers, de slagerijen, et cetera. Ja, ik denk dat die in hun service. Kijk, ik heb pas met bakkers gezeten. Kijk, in de kerstperiode kan je een bestellijstje maken. En kan je dat gewoon laten bezorgen of ophalen. Daar zie je gewoon nu steeds meer varianten. Dus ik denk ook dat in die beleving, hè, wat je nu ziet met een influencer. Die bakker die kan ook, zeg maar, 's avonds gewoon een kwartiertje of 5 minuten. Het minuutje of de dingen die morgen, zeg maar, in de vitrine heeft liggen. Gewoon enthousiasmeren. Dus ik geloof heel erg ook dat juist die kleine lokale bakker, slager, die kan gewoon in het online domein, gewoon voordat je gewoon al mensen zeg maar, motiveren en enthousiasmeren.
en een bestellijstje, zeg maar, en ook kunnen laten betalen. En je ziet nu al bakkers die dat hebben, gewoon dat je gewoon een bestellijstje kunt betalen ook. En dan kan je ze morgens gewoon pikken. Nu wordt het nog heel erg geassocieerd met corona en het moet. En het is liever vrijblijvend. Maar ik vind het niet echt chic meer in deze tijd als je bij een bakker een half uur buiten op straat moet staan. Ik kan wel sociaal vinden, maar ik vind niks. En ik ga niet lokale bakker op die manier steunen. Nee, maar een half uur in de rij bij de bakker kun je ook sociale meerwaarde noemen, toch? Ja, kan. Maar zeg maar, ik ben niet de type, maar die mensen die dat wel willen. Maar ik denk het gros, ik denk ook de vraag beantwoordend, dat er heel veel kleine, leuke, charmante dingen zijn. Vorig jaar een heel mooi voorbeeld van de Rabobank, waarin de Horense, zeg maar, de kaasboer, gewoon een miljoenen publiek wist aan te spreken, door gewoon te laten zien met een camera wat je doet. Als je kijkt naar de nieuwe Jumbo, zeg maar, in Goor, dat is een franchise, die heeft 5 Jumbo's, die laat met een camera zien waar 3 dorpen verderop een kleine bakker het brood bakt. En dus je kunt op allerlei manieren verbindingen zoeken en inspiratie delen met die online mogelijkheden. Dat gaat niet altijd direct om verkopen. En soms is het ook gewoon verbinding zoeken en inderdaad gewoon inspireren. Ja. Harry Pim ter Hos, die heeft een vraag en dat gaat meer over retail en vastgoed. Maar hij zegt, het gaat niet alleen om retail en vastgoed, het gaat ook om de openbare ruimte en transities die daarin mogen plaatsvinden. Maar mag ik die vraag heel even parkeren? Dankzij. En jouw gelegenheid geven, het tweede deel van jouw presentatie, want dan ga je ook iets meer daarop in. Ja. En dan kun je misschien die vraag van Pim gelijk al meenemen en anders dan pakken we hem daarna nog eventjes op. Ja. En ook deze onderwerpen kunnen we dadelijk nog... nog rustig eventjes tijd voor nemen om daarop terug te komen. Maar ga maar even door met je tweede deel. Oké. Nou, de tweede vraag is eigenlijk een beetje wat we nu over hebben is, hoe kan vastgoed helpen met creëren van meer publieke waarde? Want wij geloven als in retail heel sterk, dat retail is een onderdeel van die leefgemeenschappen, een onderdeel van alles wat er gebeurt in het gebied. Dus dat gaat over onderwerpen als duurzaam vastgoed, het gaat over CO2-reductie, maar het gaat ook heel sterk over die sociale kant, het verbeteren van die omgeving. Dus die hele publieke waarde gaat ook van hoe maken we onze leefomgeving veiliger, prettiger om te wonen, hoe gaan we daar dingen in doen. Al deze onderwerpen, die komen daar in feite wel in voor, maar daar is de tijd tekort voor. Maar je ziet het vooral, dat werd ook in de presentatie zo straks gezegd, je ziet het heel sterk in de vergroening van steden, bijvoorbeeld Groningen, Arnhem en andere steden, die jullie misschien nog veel beter weten, die geven zelfs subsidies voor gevelvergroening. Dat als je in een winkel zeg maar je pui wil vergroenen, dan kan je daar subsidie op krijgen. Om maar gewoon klimaat gewoon qua niet groeiend gevoel, maar ook gewoon voor die lucht zeg maar, beter te maken. Je ziet steeds meer mooie voorbeelden van de herbestemming. In Rotterdam de Contiki-pad, maar ook andere dingen vanochtend voorbij zien komen. Dus steeds meer historische, Tilburg heeft daar mooie voorbeelden. Je ziet steeds meer gewoon mooie gebouwen hergebruiken. Maar je ziet ook hele mooie projecten, dus waar je als gemeente vastgoed of als aanbieder, wij hebben collega's die hebben van de tuinbranche hele mooie verbindende projecten opgezet. En die hebben een ambitie geformuleerd met elkaar, samen een Veluwe en Groen erbij in Nederland. En inmiddels doen grote verzekeraars, partijen die zonnecollectoren of zonneschermen zeg maar, verkopen, die allerlei dingen doen die klimaat zeg maar, bevorderend werken of vergroenend zijn, die werken op dit plan samen. Dus opeens heb je slagkracht, heb je power en hebben ze klimaatpleinen gecreëerd in tuincentra waar ze gezamenlijk op acteren en ook de gemeente in subsidieert om uiteindelijk maar in al die tuinen en al die gebieden gewoon dingen te doen. Je ziet het ook zo circulariteit. Maar ik kan hier nog even over vergroenen. Ik heb gisteren toevallig een presentatie gegeven in de groenwereld, zeg maar, in Tilburg, bij een aantal partijen. En daar had ik ook heel veel voorbeelden. Je ziet ook heel veel tuinen, zeg maar, ontstaan die gemeenschappelijk gebruikt worden. Dus alle voordeuren, het gebied daarvoor, niet door de gemeente gefinancierd, groen gemaakt, maar de bewoners die zeggen gewoon, dat zie je in nieuwe wijken gebeuren. En dat is ook een hele kansrijke wereld voor projectontwikkelaars ook, maar ook voor lokale zeg maar, tuincentra, om te zeggen, joh, we gaan niet je achtertuin één op één zeg maar, helpen inrichten, maar we hebben ook spullen om die gemeenschappelijke ruimte te vergroenen. Dus je ziet aan de ene kant vanuit de gemeente dingen ontstaan,
maar ook vanuit het, zeg maar, publieke domein. En ik denk dat die samenwerking alleen maar verstevigender werkt. Als je kijkt naar circulair, ook qua winkels, zullen we ook zien, wat vroeger de marktplaats was, letterlijk. De marktplaats is inmiddels 40% nieuwe spullen verkopen. Maar je ziet heel veel circulaire dingen naar de winkelsgebieden. Appel en ei is een formule. We hebben al 14 winkels, franchise. Nou, er zijn heel veel formules inmiddels. In Zweden hebben ze zelfs al een shoppingcenter. We hebben heel veel wooncentra en andere gebieden. Die zijn misschien niet meer echt interessant, zeg maar, voor gewone retail. Maar ja, circulair hebben we nog heel weinig. En zou je ook kunnen concentreren. Nou, als je dan echt nog buiten die duurzame kant, naar die publieke waarde nog meer gaat kijken. En dan gaat het volgens Jeff Hemels echt om meer dan alleen winkels. Dan gaat het om de veerkracht benutten vanuit de historie, vanuit die straten. Er ligt heel veel ervaring, maar we gebruiken het te weinig. Nou, we zouden veel meer lokaal maatwerk moeten kunnen leveren. Het is niet één saus voor één stad. Laat staan, zeg maar, voor meerdere steden hetzelfde. Dus die historische waarde telt heel sterk mee. En wat je ook ziet, steeds meer. Zef die heeft bij Marcel laatst een sessie gedaan. En dat gaf hij ook aan. 11 sessies, zeg maar, in gesprek met stakeholders en bewoners. En één van die sessies ging over retail. En 10 over andere dingen. Het gaat over leven, wonen. Femke Halsma, Rotterdam. Iedereen wil in feite gewoon de bewoners veel meer betrekken, zeg maar, bij wat er in die omgeving gebeurt. En het gaat om die sociale verbindingen in die gebieden. En dan zie je hele mooie projecten ontstaan. Als hoe je samen bijvoorbeeld balkonnetjes kan gebruiken om compost, zeg maar, te verzamelen. Dus het zijn leuke dingen voor de kinderen, maar het is ook daadwerkelijk interessant. Opleiden werd vanochtend genoemd als een gemis. En je ziet nu in de Mall of the Netherlands een heel mooi voorbeeld. Een spin-off van Denham City in Amsterdam. Dus een opleiding gewoon in winkelomgeving. Letterlijk gewoon dat een VMBO-opleiding of een ROC, zeg maar, de leerlingen, zeg maar, vaardig maakt op retailgebied of op een product. En dat gewoon fysiek live doet met klanten eromheen. Nou, je ziet sowieso in die publieke waarde, het gaat om verschillende steden. Je ziet de kracht van de buurtcentra op dit moment. Blokker gaat nog 400 winkels openen. En die heeft daar nog heel veel ambitie. Het gaat niet om wie waar of niet succesvol in is. Het gaat meer om de toon die je hoort en de interesses. En nadenken, Klazine Veen, vaak het nieuws geweest, doet het vele malen beter als lokaal gebied dan de hele stad Emmen. Omdat die lokale, zeg maar, bevolking en ook de mix gewoon ideaal zijn. Nou, heel veel middengebieden zijn in steden. Ja, daar zal je heel veel zien dat het aanbod te groot is. Er is te veel winkels. En waarom niet tussen de winkels wonen of boven de winkels wonen en daarover nadenken. Ja, en we zullen ook in Nederland een aantal gebieden zien, of het nou de Mall of the Netherlands is of de leisureparken. En er kunnen nog een paar bij en dan is het ook wel genoeg. Maar veel meer onderscheid, denk ik. Dus alles wat vaag en grijs is in winkels verdwijnt, maar ook in winkelgebieden. Nou, en als je dichter bij de mensen zit en je bent veel meer één van, zeg maar, de deelnemers in het collectief, dan heb je ook niet 10 modewinkels nodig of 5 schoenenwinkels of 4 andere, zeg maar, parfumerie of drogisterijen. Dus dat lokaal bekijken met de mensen, van betrek ze, dan zullen ze ook loyaler worden, is gewoon aangetoond. En we zullen ook allerlei vormen van specialisatie zien, ben ik van overtuigd, waarin we andere branchering gaan krijgen. Je ziet het al gebeuren, de minispa, en je ziet het al met, ga in Amsterdam of in Rotterdam in de wijken. Dan zie je gewoon een advocatenkantoor, wat vroeger in de periferie of op een industrieterrein een kantoortje had, zie je nu, zeg maar, als een kantoor ook oplossing in de winkelstraat. En daar is niks mis mee. Ik denk dat het zelfs de levendigheid vergroot. Daarnaast zie je ook op dit moment, in Australië waren ze de eerste, daar is deze foto van, met een pop-up fietspad. Corona maakte dat we opeens maar niet meer met openbaar vervoer konden en wilden. Nou, versneld fietspaden. En je ziet ook dat de flexibiliteit van de stad vraagt. En hoe ga je überhaupt met al die fietsen om? En hoe ga je, zeg maar, dat in banen leiden, qua opladen? En iemand, ik ben zelf ook zo'n slachtoffer. Dan heb je een fiets van 4.500 euro. Ja, dan wordt die gestolen. Gewoon al heb je 3 kettings in 10 minuten. Dus daar moeten we ook over nadenken. Hoe ga je als gebied dus dat soort dingen regelen? Nou, de vraag is dan, zeg maar, dus
die nieuwe leefbare omgeving. Dat gaat over leven, wonen, cultuur en alles wat daarbij hoort. Het gaat over segmentatie. Ja, het gaat over werken, diensten. En het gaat ook over winkels, hè, andere soorten winkels. Winkel inhoudelijk helpen om te transformeren, waar ik het in het begin heel even over had. Ja, dat zijn nogal vraagstukken. Okay. Arie Helder. Pim die stelde al die vragen over die openbare ruimte. Naar aanleiding van jouw verhaal stelt hij nog een vervolgvraag. Jij hebt het over wat vastgoed nog kan bieden. Maar hij stelde eigenlijk nog de vraag, kunnen ondernemers ook helpen met het vergroenen van die binnenstad? Dus een plantje voor de winkel, op het terras. Hoe kijk je daar tegenaan? Nou, wat ik gehoord en gezien heb, ik ben toevallig een tijdje in Groningen betrokken geweest. Hè. Weet jij, we hebben een project gedaan in coronatijd voor de 13 grote steden die hun omzet zagen terugvallen door wegvallen van bezoek. En toen heb ik ook met de wethouder daar een paar keer gesproken. En die zegt ook, ja, ik bied subsidie aan. Voor die winkels is het soms lastig, hè, want die kunnen dat niet zelf beslissen, die gevel. En dus voor mij moeten ook vastgoedpartijen gewoon niet alles betalen of alles initiëren. Maar we zijn misschien wel de visie of zijn eerder zeg maar, in staat om dit te snappen en om dit uit te dragen. Volgens mij moet die samenwerking ervoor zorgen hè, dat je van elkaar weet, kunnen we niet een gezamenlijke ambitie neerzetten hè, en kijken hoe we in co-creatie of hè, in allerlei vormen. Hè, dus je kunt ook, ja, ik ben in die zin de leek. Ja, je kunt ook zeggen, nou, ik moet huurverlaging. Nou, misschien is dat ook voor een deel. Maar misschien moet je ook wel zeggen, ja, ik ga dat gewoon verzilveren in de vorm van het aanbieden van vergroening en andere dingen. Ik ga het kansrijker en rijker maken voor een deel. Hè. Dat is een mix en dat is ook individueel. Daar ga ik niet over. Ja, maar ik denk dat we ook gewoon wachten tot die retailing mee komt. Of wachten totdat die vastgoed. Ja, ik denk dat je gewoon zo snel mogelijk gewoon hè, ook onder projecten van de Nieuwe Winkelstraat gewoon dit soort thema's mee moet nemen in de winkeliersverenigingen. En moet zorgen dat dan eens een keer een gastspreker komt vanuit vastgoed. Of mensen zeggen, nou, ik heb een idee. Ja, ik hoorde zo straks een andere sessie die Marcel deed ja, over de kunst, zeg maar, sector. Ja, dat zijn ideeën. Ja, die moet je wel eerst horen en snappen voordat het gedragen kan worden. Ja. Harry, even een vraagje. Je had het over Groningen. Hè? En het is een beetje een combinatie met het eerste onderwerp. Hè? Die digitalisering. En, ja. En aan de andere kant ook een winkelgebied neerzetten. En de sociale meerwaarde van een winkelgebied nadrukkelijker positioneren. Wat we zien is dat er steeds meer van die lokale digitale platformen ontstaan. En ook in Groningen is daar Warenhuis Groningen natuurlijk een voorbeeld van. Hoe kijk jij tegen dit soort ontwikkelingen aan? Want eigenlijk is het toch redelijk kansloos om een lokaal platform te gaan initiëren om als concurrent van Bol of Amazon te gaan voeren. Nou, kijk, eens. Dus, zo zou ik het ook niet willen zien. Maar ik zie het wel. Kijk, als jij gewoon hè, het warenhuis, zeg maar, hè, een beetje kunt met een knipoog op de eerdere vraag, wat kan die lokale bakker of slager? Als die, zeg maar, op zo'n platform meer exposure krijgt, creëert hij meer kansen voor aandacht. En als hij dan kan zeggen, de minuutjes van deze week, op televisie, landelijk gebeurt het. Ja, daar hebben we uitzendingen over wat eten we vandaag en dat wordt dan getoond. Dat zijn ook de specifieke rollen die lokale kleine spelers kunnen pakken. Dat is hun dagelijks werk. En dat kun je gezamenlijk op zo'n platform heel goed etaleren. Dus, en als je dan zegt, van, doe dat minuutje maar, of doe die keuze van de maand maar. Hè, dus ik geloof heel erg in het leuker maken zeg maar, van het gebied, het positioneren zeg maar, van het gebied, de verbinding beter regelen. Ja, en incidenteel ga je ook wat verkopen. En ja, je moet nooit proberen om het hele assortiment in zo'n portal voor welke stad dan ook, dat gaat je niet lukken. Dat doet bol.com voor diegenen die op bol.com zijn beter. En het moet allemaal plug and play. Je moet er ook niet afhankelijk van zijn. Hè? Dus, ja. Het kan ook tijdelijk zijn als je zegt, ik heb overvoorraad. Ik ga een paar maanden op Bol of Weekamp verkopen of Zalando. Hè, dan zie je een hoor of Amazon. Maar ik vind die lokale platformen zijn vooral om het gebied te positioneren. En om te laten zien wat die lokale ondernemers kunnen. Ja, en bied het dan tot de keuze van een maand, het thema van. Om maar even een voorbeeld als Groningen te noemen. Dat is nu een beetje mislukt.
We hadden corona, maar ze hadden uiteindelijk het museum en de Rolling Stones. Nou, ze hadden al zeg maar, die nieuwe zeg maar, het forum. Nou, als je dan met de winkeliers en met de scholen zeg maar, een vibe kunt creëren, dat iedereen het thema 60 jaar Rolling Stones pakt, dan heb je een verhaal te vertellen met elkaar. En daar zijn die platformen heel goed voor. Ja. Denk je dat bij die lokale platformen, want ik heb ook wel het gevoel hoor, dat daar nog kansen blijven liggen, ik hoor jou nog niet zozeer de bewoners daarbij betrekken. Maar nou, op het moment dat je waarde creëert, zeg maar, en die mensen betrekt als influencer of als respondent of als deelgenoot maakt, en je laat gewoon lokale mensen als micro-influencer daar een rol pakken. Er zijn allemaal mensen die de meeste of het vaakst zeg maar, een bitterbal eten in een kroeg. Laat zo'n persoon, zo'n klant dan dat positioneren zeg maar, op zo'n platform. Hè. Dus samen met de mensen, zeg maar, die zichtbaarheid, wie wonen er, wie doet wat. Hè, want die lokale ondernemers zijn helden, maar ook die lokale bevolkers heeft helden. En die moet je juist samen laten gaan op orde. Dat is wat je gewoon ziet. Je ziet in China zie je ook al platformen waarin gezamenlijk wordt ingedocht. Pandora is het grootst snelst groeiende platform, is al bijna groter dan Alibaba. Daar gaan mensen gezamenlijk dingen inkopen. Daar zeg je met z'n allen van, hey bakker, het wordt volgende maand voetballen. Kan jij niet iets doen? Wij geven hier commitment. Kan jij niet iets leuks doen voor een barbecue? Of kan jij niet iets leuks doen als slager, zeg maar, voor beleg? Ik noem maar iets, hè. Dat zijn de dingen die gaan ontstaan op het moment dat je, zeg maar, wat je op social media doet, op Facebook, het individueel posten, of betaald via de industrie, dat zou gewoon die platformen moeten worden. En dat gaat vanzelf als je dat gewoon op een leuke manier met de mensen oppakt. Ja. Een ander thema, Harry, wat je net al even aanstipte. Je haalde Sef Hemel aan, hè? Planoloog, Universiteit Amsterdam. Die in zijn verhalen altijd erg pleit dat we veel meer publieke functies terug moeten halen naar binnensteden. Hè? Dat de economische waarde, winkels die hogere huurprijzen kunnen betalen, dat die economische waarde veel te veel de overhand heeft gekregen. Hoe kijk je daarnaar? Zie je langzamerhand ook ontwikkelingen dat echt prominenter terugkomt? Wat je ook al ziet is dat het besef zeker er is en dat mensen daar heel erg nu over nadenken, omdat ze gewoon schrikken hoe consumenten afkerig worden, zeg maar, omdat er geen verbinding meer is en gewoon zeggen, nou ja, dan koop ik maar online. Terwijl als je die verbinding wel hebt en je hebt gisteren iemand nog leuk op social gezien en je woont om de hoek en je kan, zeg maar, voor de deur op een gezamenlijke plek een biertje pakken vanuit de horeca ondernemer geregeld. Weet je, daar kan je ook gewoon hele nieuwe modellen in vinden. Dan gaat het ook gewoon gebeuren. En dan wordt het gewoon vanzelf dat die consumenten gewoon het gaan gunnen. En dan is niet de drive, hoe kan ik als eenling, als bedrijf gewoon geld verdienen? Want dat moet je natuurlijk altijd. Maar dan wordt het veel meer van elkaar het gunnen, zoals het vroeger ook ging. Het barteren, het delen. En dan niet meer je wijn, zeg maar, bij de macro halen op een industrieterrein. Maar gewoon zeggen, ja, we maken het ook uit, die paar euro. Dat zie je al gebeuren, in het klein. En dat gaat bij slimme bedrijven en omgevingen veel meer gebeuren. Maar dan moet je ook wel anders met de ruimte om kunnen gaan. Hè? In corona zag je dat ook. Hè? Toen mocht er iets meer. Dan zag je ook dat gewoon horeca bij een ondernemer iets ging brengen. Ik vind het nog heel mooi, 5 jaar geleden hadden we presentaties. En dan liet ik zien een restaurant zonder keuken. Dat was van Bavaria. En Bavaria had toen een pand aangehuurd. En had de intentie om hun bier te vermarkten met minuutjes. Alleen toen ze het aangehuurd hadden, bleek ze geen vergunning te hebben voor de keuken. En toen zei ze, nou, restaurant zonder keuken. En toen kon je online alles bestellen. En dat werd dan bezorgd. Later in het land heb ik gezien op verschillende kleine plekken ook dat een ondernemer zei, joh, ik heb een binnenplaats, maar geen vergunning. Ik leg een tablet neer, laat mensen lekker zitten. De bakker aan de overkant die faciliteert het horecagedeelte bij mij op de binnenplaats. Ja, ik geloof dat als je elkaar veel beter kent en vanuit het sociale verbinding en gevoel gaat acteren, dan komen vanzelf allerlei nieuwe initiatieven en ook weer het geld. Ja, en eigenlijk, Harry, hebben we in coronatijd gezien dat die verbinding veel makkelijker gevonden werd. Hè? Op de een of andere manier
waren we meer op elkaar aangewezen. Dus eigenlijk heeft dat deze ontwikkeling versterkt, toch? Ja, corona heeft in alles helemaal versneld. Ik bedoel, dingen waren er al in sommige gevallen. Maar ik hoor ook van heel veel bedrijven, hè, ook van winkels. Ik zeg, ja, ik vind die rust en dat onthaasten, vind ik eigenlijk wel prettig. En ik wil niet eens meer terug naar die hectiek van de rode loper. Zoveel mogelijk mensen naar binnen halen die er net zo hard eruit gaan. En je kunt meer quality time. En als je elkaar kent in de buurt en je hebt meer tijd voor elkaar, dan gaat het ook weer ontstaan. In die gebieden, hè? Ik bedoel, sommige gebieden werkt dat niet. Hè? Ik bedoel, maar daar moet je ook onderscheidend in zijn. Ja. In middelgrote steden en in buurtcentra is dat gewoon perfect. In wijken. Ja. Harry, Wouter van der Leij heeft nog een vraag. Even kijken. Hij komt even terug op verduurzaming. Mm-hmm. En hij zegt, in een gemeentehuis zie je vaak een barrière bij die verduurzaming tussen economische zaken en ruimtelijke ordening. Andere belangen communiceren onderling vaak niet goed. Heb jij daar een oplossing voor? Nou ja, ik denk jij nog beter. Maar ik zou zeggen creatief. Weet je, onbekend maakt onbemind. Dus laat gewoon zien vanuit een gezamenlijke exercitie. Vastgoed, winkeliersvereniging als collectief. Van joh, met de gemeente kunnen we hier eens over praten. Wat ik merk, hè, in die paar voorbeelden. In Nijmegen ben ik een paar keer geweest. In Haarlem en in Amsterdam en in Groningen voor die 13 grote steden, dat heel veel wethouders toch op afstand staan nog. En dat ze eigenlijk gewoon veel meer het gevoel op willen hebben dat er synergie is en draagvlak, zeg maar, in de straat. Dus waar het nu nog niet werkt, zou ik zeggen, draai het om. En zorg dat je goede spokesmen of women hebt, zeg maar, die het gesprek kunnen voeren. En voer het gesprek namens alle partijen. En dan wordt het volgens mij in ieder geval kansrijk. Okay. We hebben nog een paar minuten, dus als er nog vragen zijn, dan moeten ze snel gesteld worden. Harry, ik wil met jou nog heel eventjes. Er is natuurlijk ook veel in coronatijd aan de hand. Grootwinkelbedrijven die zich ook echt aan het oriënteren zijn van waar blijf ik wel zitten, niet zitten, wat doe ik met al mijn vestigingen. Kun je daar nog heel even op reflecteren, wat jij ziet? Ik kan een voorbeeld noemen, want dat is volgens mij wel redelijk bekend. Zeg maar ik weet toevallig, Hennis en Maurissen, hè, als voorbeeld, die was natuurlijk al heel erg bezig om online, zeg maar, zich te versterken. En in coronatijd hebben ze, zeg maar, moesten ze bewezen dat ze van hun bijna 800 miljoen omzet die ze in Nederland doen, op 120 locaties met iets van 5000 mensen, inmiddels weet ik, zeg maar, vanuit wat mensen, dat ze bijna 450 miljoen online omzet doen, zeg maar, met ongeveer 800 mensen vanuit Maastricht. En dus even in de verhoudingen, zeg maar, zie je gewoon dat grote partijen, en dat zie je ook gebeuren, gewoon zeggen, ja, waar ik online heel sterk ben, moet ik natuurlijk een aantal fysieke winkels, maar minder. En die winkels die er zijn, gaan we verbouwen en mooier maken. En ze katten gewoon ook heel veel winkels, bijvoorbeeld om, dat kunnen zij dan, naar woonwinkels in plaats van een Hennemaus Fashion. Dus je ziet bij grootwinkelbedrijven, denk ik, dat ze misschien wel 20% van hun bestand in winkels kunnen afstoten. Want dat compenseren ze met gemak, daar waren ze al mee bezig. En daar is nu het momentum om dat ding door te pakken. Dus ik denk dat wat overblijft moet mooier, dat zie je bij Rituals. Die heeft natuurlijk in de top 10 lijst ter wereld in Amsterdam een hele mooie winkel neergezet. Het gaat even om het idee dat die winkels die overblijven, die moeten wel de moeite waard zijn, meer dan ooit, om naartoe te gaan. En daar denk ik gaan grote ketens die 100 tot 150 winkels over nadenken. Maar ik heb volgende week een presentatie met Blokker en toevallig daar gezeten. Gewoon, ik heb er verder geen belang bij. Het is gewoon, ja, ze vroegen of ik dat wil doen, gewoon voor de lol. Maar uiteindelijk, zeg maar, gaan natuurlijk heel veel winkels openen. En ja, ik denk ook in die buurtfuncties kunnen ook nog best wel meer functies worden, zeg maar, gedeeld en overgenomen. En ze hebben in Zandamblokker een voorbeeldwinkel. Dus ik denk ook per keten en per formule, zeg maar, is dat een beetje onderscheidend. Maar je ziet wel bijvoorbeeld dat heel veel woonwinkels, hè, die van traditioneel, of je nou zegt Xoen, of je kijkt naar of andere grote ketens, ook die zijn met City-varianten, wat Albert Heijn en Jumbo ook al doen.
5 soorten. Ik geloof dat grootwinkelbedrijven heel erg gaan nadenken. Dat zag je al in Berlijn een aantal jaren terug. Gaan nadenken, op die locatie moet ik een XXL-versie en daar moet ik een kleine versie. En daar moet ik misschien een pop-up. Dus het zal hybride en gevarieerder worden per locatie. Ja. Helder, Harry. Pim ter Horst vraagt nog, het kabinet heeft aangekondigd 100 miljoen te gaan investeren in herstructurering winkelgebieden. Wat kunnen we ermee? Ja, die heeft wel vooral een specifiek doel en dat is om transformatie van winkelgebieden op gang te krijgen, waarbij dit geld met name bedoeld is om een soort onrendabele top, waardoor sommige projecten, zeker bij gedeelde eigendom en winkelstraten, moeilijk op gang komen, om daar specifiek aandacht aan te gaan geven, om ontwikkelingen in binnensteden juist op gang te brengen. De regeling wordt de komende weken, maanden, weet ik, voor de zomer uitgewerkt. Dus dan wordt ook wat duidelijker hoe dat project er precies uit gaat zien, Pim. Maar vooral voor die onrendabele top in projecten, waardoor projecten soms binnenstedelijk slecht op gang komen, is die bedoeld. Ik krijg een seintje dat het 11:55 is en dat op het hoofdpodium weer de keynote beginnen. Dus ik ga jullie bedanken voor jullie aanwezigheid. De presentatie van Harry zit in de chat, een linkje, dus je kunt hem downloaden. Harry, ontzettend bedankt voor je altijd weer inspirerende verhaal. En ik zie ook bedankjes in de chat met dezelfde woorden. Dus heel fijn en bedankt. Graag gedaan. Graag tot ziens. Tot ziens, bedankt.